Goedendag, beste kijkers, beste luisteraars. Voor de mensen die mij nog niet kennen, ik ben Anjo Drijsma. Ik ben doctor in de medische wetenschap en ik heb me verdiept in de gezondheid van de mens. En de gezondheid is niet iets wat wij vanzelfsprekend hebben. Helaas leven we in een zondige wereld en met de zonde in de wereld is ook de ziekte gekomen. Dus we moeten er wat aan doen om gezond te blijven. En dat wil ik vandaag een deel met u delen. Namelijk met u praten over water. Waarom water goed is voor ons lichaam. Waarom we het moeten drinken, hoeveel we moeten drinken. En aan het einde wil ik het toch ook nog wel even over ons milieu hebben. Dat is de omgeving waarin we leven. En water maakt ook een heel belangrijk onderdeel van dat milieu uit. Gaat u met me mee? Ik ga beginnen in Johannes hoofdstuk 4. En dan mag u, als u klaar bent met kijken, zelf lezen in hoofdstuk 4, vers 1 tot en met 26. In dit stuk in de Bijbel lezen we over de ontmoeting van Jezus met de Samaritaanse vrouw. En ze ontmoeten elkaar bij de waterbron. Er zijn een aantal aspecten in dit verhaal die ons aan het nadenken moeten zetten. En één ervan is dat we eigenlijk weten dat Joodse mensen absoluut niet samen willen gezien worden met Samaritanen. Maar toch begint Jezus bij de bron een gesprek met de Samaritaanse vrouw. En dat niet alleen. Deze vrouw is alleen bij de bron omdat ze niet op het moment gaat water tappen wanneer iedereen dat doet uit het dorp. Nee, ze komt juist op een moment bij de bron dat ze daar alleen is omdat de mensen op haar neerkijken. En Jezus geeft ons hier een hele belangrijke boodschap. En dat is namelijk dat we ten alle tijden en met iedereen, welke status ze ook hebben, wat ze ook verkeerd hebben gedaan, welke fouten ze ook gemaakt hebben, we moeten met ze praten over de mooie, grote boodschap die Jezus ons gegeven heeft. Namelijk liefde voor elkaar. Er zijn nog vele andere dingen die we hieruit kunnen halen, maar vandaag wil ik met u hebben over levend water. Want dat is het water waar Jezus over spreekt. En in het gesprek met die vrouw heeft Jezus het over water en over levend water. En de vrouw in het begin van het gesprek haalt ze die twee dingen door elkaar. Want levend water wijst natuurlijk op Jezus. En het water wat uit de bron komt, dat is het water wat wij kunnen drinken. Levend water lezen we op meerdere plekken in de Bijbel. En ik ga u naar een aantal versen toebrengen, omdat het gewoon mooi is om te lezen. Een voorbeeld, Psalm 42, vers 2. Dat zegt, zoals een hinde smacht naar stromend water, zo smacht mijn ziel naar u, o God. En in Jesaja hoofdstuk 55 vers 1 wordt gezegd, hierheen, hier is het water voor iedereen die dorst heeft. En dan gaat het nog verder over eten en drinken en dat je je geld niet moet besteden aan dingen die je niet verzadigen. En dat is ook helemaal waar. Maar vandaag hebben we het over water. Jeremia hoofdstuk 2 vers 13. 2 wandaden heeft mijn volk begaan. Het heeft mij verlaten, de bron van levend water. En het heeft waterkelders uitgehouwen. Kelders vol scheuren waarin het water niet blijft staan. En de laatste, Zacharia hoofdstuk 13 vers 1. Op die dag zal er een bron ontspringen waarin de nakomelingen van David en de inwoners van Jeruzalem hun zonde en onreinheid kunnen afwassen. En u weet wie die bron is. Die is onze grote Heer Jezus Christus. De Samaritaanse vrouw haalde deze twee soorten water door elkaar. Zij dacht dat als ze het water had gedronken waar Jezus over sprak, haar leven een stuk simpeler zou zijn, omdat ze dan niet iedere dag meer naar de bron zou hoeven om water te halen. Maar in de loop van het gesprek begrijpt ze dat Jezus over het geestelijk water praat. En dan begint ze ook te verlangen naar het geestelijk water, naar het levend water. En ze gaat terug naar het dorp en ze gaat de mensen roepen
juist die mensen die ze probeerden te vermijden, gaat ze roepen voor een ontmoeting met Jezus. Is het niet prachtig? En wij moeten beide doen. Wij moeten verlangen naar het levend water, onze Heere Jezus Christus, en het water drinken wat uit de kraan komt. God heeft ons 8 gezondheidswetten gegeven. En als we deze 8 wetten toepassen in ons leven, dan maken we de kans dat we ziek worden vele malen kleiner. Kijk, de kans is nooit helemaal uitgesloten, omdat er heel veel factoren in ons leven zijn waar wij geen controle over hebben, die we niet kunnen regelen of toepassen. Zoals bijvoorbeeld het milieu waarin je leeft. Woon je naast industrie, woon je misschien naast een vuilnisbelt. Dat heeft natuurlijk, daar kunt u geen invloed op uitoefenen. Maar u kunt wel invloed uitoefenen op die 8 wetten door ze in uw leven toe te passen. En een van die wetten is het drinken van water. Water is een hele belangrijke vloeistof voor ons lichaam, omdat ons lichaam voor 70% uit water bestaat. En een deel van dat water zit in ons bloed, een deel zit tussen de cellen. Al onze triljoenen cellen van het lichaam liggen tegen elkaar aan en tussen die cellen door stroomt water en dat noemen we weefselvocht. En dat is heel belangrijk, weefselvocht. En dan hebben we ook nog water in onze cellen. En dat water zorgt ervoor dat de cel een beetje onder spanning staat. Er kunnen dingen uitgewisseld worden via de celmembraan. En zo vindt in ons het leven plaats. En als ons lichaam verzadigd is van water, er is genoeg water in het bloed, er is genoeg water in het weefsel, er is genoeg water in de cellen, ja, dan functioneren wij op ons best. Of laat me zeggen, dan functioneert ons leven, ons lichaam op zijn best. En alle organen kunnen hun werk dan goed doen. De hersenen, 80% water bevatten onze hersenen. Onze lever, onze longen, onze nieren, ons spijsverteringsorgaan, alles werkt dan optimaal. En u denkt misschien, die tanden, die zijn hard, maar ook die bevatten 10% water, net als uw botten. Dagelijks verliezen we lichaamsvocht. U gaat naar het toilet om te plassen, u gaat naar het toilet om te poepen. U vindt niet erg toch dat ik alles rechtstreeks bij zijn naam noem, want dan begrijpen we elkaar een beetje beter. En wanneer we water niet op tijd, ik vergeet nog iets, we verliezen ook water door te praten. We verliezen water door te zweten. En als we dat water wat we verliezen niet op tijd of helemaal niet aanvullen, dan gaan we in de problemen komen. Dan komt ons lichaam in de problemen en we krijgen klachten. Lichamelijke klachten, maar ook geestelijke klachten. En hoe komt het nu dat we klachten krijgen? Het water is, zoals ik al eerder heb verteld, verdeeld over ons lichaam, waarvan het grootste gedeelte zich in het bloed bevindt. En ons bloed, we staan er absoluut niet bij stil, maar ons leven zit in het bloed. Dit kunnen we lezen in Leviticus hoofdstuk 17, vers 11, waar God zegt, want het bloed is de levenskracht van een levend wezen. Het is ook het bloed van Jezus dat ons leven geeft. Het bloed stroomt door ons hele lichaam en brengt leven, want het vervoert zuurstof en glucose naar alle cellen in het lichaam. En dit geeft ons de energie die we nodig hebben, glucose en zuurstof. Die gaan met elkaar een verbinding aan, dat noemen we verbranding, net zoals dat uw benzine in de motor verbrand wordt. En zo geeft dat de auto energie om te rijden. Maar wij halen onze energie uit glucose en zuurstof. En dat wordt gebracht naar alle cellen met behulp van het bloed. En die energie die hebben we nodig om te bewegen en om te denken. Eigenlijk hebben we die energie nodig gewoon om te leven. Wanneer we niet voldoende water drinken, gaat het lichaam het water anders verdelen. Want het lichaam heeft bepaalde prioriteiten. Zo zijn de hersenen heel belangrijk, is ons hart heel belangrijk. Ja, eigenlijk kunnen we geen enkel orgaan missen, maar toch heeft ons lichaam prioriteiten. En een van die prioriteiten is het hart
de lever en de hersenen. En water wordt dan het eerst onttrokken aan het bloed, want dat is het makkelijkst beschikbaar. En bloed bestaat, zoals ik al heb gezegd, uit water, maar we vinden in het bloed ook de rode bloedcellen. Zij vervoeren voor ons de zuurstof. We vinden witte bloedcellen, deze beschermen ons tegen bacteriën, virussen, maar ook tegen cellen die zich verkeerd ontwikkelen in ons lichaam en kunnen uitgroeien tot een tumor. Als we goed werkende witte bloedcellen hebben, dan ruimen zij die cellen op, want zij herkennen dat ze niet goed zijn en zo krijgen we geen tumor. En dan vinden we ook nog de bloedplaatjes en die zijn heel belangrijk voor onze bloedstolling. Als we een wondje krijgen, dan mogen we niet heel erg veel bloeden, want dan zouden we te veel bloed verliezen en dan komt ook het lichaam in gevaar. Dus we hebben bloedplaatjes die ervoor zorgen dat het bloed stolt, dat we een mooi korstje krijgen en dat de bacteriën niet naar binnen kunnen en het bloed niet naar buiten kan. Maar in dat bloed zitten ook eiwitten en elektrolyten zoals kalium, natrium, u weet wel, natrium van keukenzout, calcium, magnesium. En zo zijn er nog tal van elektrolyten die zich in het bloed bevinden en die allemaal belangrijk voor ons zijn. Als we nu water gaan onttrekken aan het bloed, dan wordt het bloed dikker. Al die cellen en eiwitten en elektrolyten komen dichter op elkaar en dan gaat het bloed minder makkelijk stromen. En nu hebben we hele grote bloedvaten in ons lichaam, maar we hebben ook hele kleine bloedvaatjes. En die hele kleine bloedvaatjes die komen eigenlijk uit in die weefsels tussen de cellen, waar er uitwisseling vindt van weefselvocht en water uit het bloed. Maar als het bloed heel erg dik is, dan kan het niet zo heel makkelijk stromen door die kleine bloedvaatjes, waardoor afvalstoffen niet goed weggewassen worden en voedingsstoffen niet goed aankomen. En u kunt zich dan voorstellen dat we dan klachten krijgen. Dit merken we of voelen we niet direct, maar als we dagelijks een tekort aan water hebben, dan gaan we dat wel degelijk ervaren. We worden moe. We staan 's morgens na een nacht slapen, staan we moe op en we gaan nog veel moeer weer naar bed. Maar dat niet alleen tussen het opstaan en tussen het slapen gaan, merken we gewoon dat we eigenlijk nergens zin in hebben. Concentreren kost ons moeite. We hebben eigenlijk nergens zin in. We willen het liefst een beetje hangen op de bank met onze telefoon of voor de tv en dan geloven we het allemaal wel. Maar ja, dan is je leven niet spannend, toch? En dat is ook niet vreemd, want zoals ik net al heb verteld, brengt bloed zuurstof en glucose naar de cellen. Maar dat is niet het enige wat vervoerd wordt door het bloed, ook de afvalstoffen worden weggehaald uit de weefsels. En die afvalstoffen komen dan in het bloed en dan worden ze vervoerd naar de organen die ze voor ons gaan verwijderen. Dik bloed stroomt echter niet makkelijk. En zoals ik net al zei, die kleine bloedvaatjes worden dan niet bereikt, waardoor er geen goede uitwisseling vindt van voedingsstoffen en afvalstoffen. En wanneer die afvalstoffen niet goed verwijderd worden, dan worden ze opgeslagen in ons bindweefsel, onder onze huid, in het vet, in de lever. En dat geeft ons die klachten. We kunnen het ook zien, hè? Mensen krijgen een grauwe huid. En die moeheid, het gebrek aan concentratie, dat zijn allemaal die klachten die we krijgen. Maar wanneer we echter voldoende drinken, dan stroomt het bloed makkelijk door alle bloedvaten, zowel door de grote als door de kleinste. En dan vindt er een goede uitwisseling plaats van voedingsstoffen en van afvalstoffen. De voedingsstoffen gaan naar de cellen en de afvalstoffen neemt het weefselvocht weer mee naar het bloed. En dan wordt het vervoerd naar de longen. Daar wordt de afvalstof CO2 verwijderd. Als je gaat verbranden ontstaat er CO2 en dat wordt via onze longen weer uitgescheiden. Er gaan stoffen naar de lever, dat zijn de stoffen die nog even omgezet moeten worden of verpakt moeten worden om vervolgens afgevoerd te worden naar de darmen. En andere stoffen worden afgevoerd naar de nieren en de nieren neemt het mee met het water en dan verdwijnt het in onze urine en dan wordt ons lichaam lekker schoon. Maar water doet meer in ons lichaam. Ook onze lichaamswarmte wordt in stand gehouden door het water.
Als we warm worden, gaat onze huid openstaan en dan gaan we zweten. En door het verdampen van het zweet koelt ons lichaam af. En als we te warm worden, en ik praat nu absoluut niet over koorts, want dat is een heel ander proces. Als we te warm worden, gaan de processen in ons lichaam verkeerd lopen. Ook daardoor gaan we ons niet goed voelen. En ik denk dat u allemaal weet waar ik over praat. We wonen tenslotte in een tropisch land en we zijn allemaal wel eens een keer bevangen door de hitte. En als u voldoende water drinkt, dan weet het lichaam wat het moet doen met die hitte. Als we Mattheüs hoofdstuk 5 openslaan en we lezen vers 6, dan zegt Jezus: gelukkig wie hongeren en dorsten naar gerechtigheid, want zij zullen verzadigd worden. En als we kijken naar de mensen die hun dorst proberen te lessen aan de wereldse fonteinen, dat is stroop, soft, koffie met veel suiker en melk, thee met veel suiker, bier, andere alcoholische dranken, dan zien we dat ze blijven dorsten. We kunnen het vergelijken met dat lekkere drankje, wat we drinken als we dorst hebben. Het drankje is lekker, maar de dorst wordt pas gelest wanneer we echt zuiver water drinken. De grote vraag is natuurlijk, hoeveel water moeten we drinken om gezond te blijven? En het is een beetje simpel om te zeggen 2 liter water per dag, want als 70% van ons lichaam uit water bestaat, dan is iemand die 100 kilogram weegt, heeft veel meer water in zijn lichaam en dus ook veel meer water nodig om te vervangen dan iemand die maar 50 kilo weegt. Er is dan ook een berekening die rekening houdt met water drinken en het is echt een hele simpele berekening. U neemt gewoon uw lichaamsgewicht en u deelt het door 7. De uitkomst van deze deling geeft het aantal glazen van 250 milliliter aan die u moet drinken. En ja, voor mij is het simpel. Ik weeg 70 kilo, gedeeld door 7. Ik moet dus 10 glazen water van 250 milliliter drinken. En een hele goede vraag is natuurlijk, hoeveel moeten onze kinderen drinken? Want het klinkt zo simpel, maar als ik een kind van 1 kilo heb en ik deel het door 7, ja, dan drinkt hij wel heel erg weinig. En ook het lichaam van de kinderen is heel anders opgebouwd dan het lichaam van een volwassene. Dus zij hebben vaak meer nodig dan een volwassene. Peuters, dat zijn de kinderen van 1 tot 3 jaar, die moeten minstens een halve liter water per dag drinken. En kleuters, kinderen van 3 tot 6 jaar, die drinken dan een halve liter tot 1 liter per dag. En de kinderen van 6 tot 12 jaar, die drinken 1,5 liter per dag. En als uw kind meer wil drinken, dan is het absoluut niet erg. Vooral die actieve kinderen die veel zweten, hebben ook meer behoefte aan water. Echter 1 waarschuwing. Als uw kind de hele dag door water drinkt en ook heel veel moet plassen, dan zult u zeggen, ja, hij drinkt veel water, dus hij moet veel plassen. Maar dat is niet helemaal waar. Kinderen die heel veel water drinken en heel veel naar de wc moeten om te plassen, die kunnen ziek zijn. En met die kinderen moet u echt wel even naar de dokter. Dus u moet niet denken, ach, die jongen die drinkt zoveel water, daarom moet hij zoveel plassen. Nee, vaak moeten ze veel plassen en daardoor gaan ze meer water drinken. En dat is dus een teken, en dat geldt trouwens ook voor volwassenen. Als u de hele dag dorst heeft en u moet heel vaak naar de wc, dan bent u ziek en dan moet u echt even naar de dokter. Ik wil u met klem adviseren om uw kinderen te leren om water te drinken. Natuurlijk is het leuk om uw kind soft te geven of stroop, want dat is lekker. Maar als u echt van uw kind houdt, geef het water. Water is zoveel gezonder dan die soft en die stroop. En daarom geef uw kind gewoon een fles water mee naar school. Nog beter, praat met de juffrouw en vraag of er een grote emmer water met cups mag staan en dat uw kind gewoon iedere keer wanneer hij dorst heeft op mag staan om lekker vers water te drinken. We kennen allemaal het spreekwoord jong geleerd, oud gedaan. En als u uw kind het goede voorbeeld wilt geven, en u moet eigenlijk uw kind het goede voorbeeld geven, dan drinkt u zelf dus ook water.
Meestal is het zo dat de hoeveelheid water die we drinken niet voortkomt uit hoeveel dorst we hebben, maar eigenlijk wat we vroeger geleerd hebben. Dus als u na het horen van dit praatje zegt van, hé meneer Drijsma, ik ga ook water drinken, want u heeft helemaal gelijk, water is goed voor mij. Bereken hoeveel water u moet drinken en zet het 's morgens klaar, zodat u weet hoeveel u nog moet drinken en hoeveel u al gedronken heeft. En op een gegeven moment wordt het een gewoonte en dan hoeft u het niet meer klaar te zetten. En zo kunt u dat ook doen met uw kind. Als u uw kind water meegeeft naar school, dan leert het kind gewoon om water te drinken. En de speciale drankjes zoals soft en stroop, die bewaren we voor de speciale dagen, voor de feestdagen. Ik weet zelf nog van vroeger, wij mochten ook absoluut door de week, nou heel soms, misschien als je uit school kwam, kreeg je een glaasje stroop. In Nederland heet het siroop. En dan in het weekend mochten we limonade drinken, soft. En dan zaterdagavond zaten we met het hele gezin voor de televisie. Dan kwam 1 van 8, ik weet niet of u het programma kent, maar het was echt een familieprogramma. En dan had mijn moeder gebakjes gekocht en daar kregen we limonade erbij. Ja, dat was gewoon een feestavond. En ik ben nu bijna 60 en ik weet het nog steeds. En het is nog steeds, geeft me dat speciale gevoel. En zo moet het ook zijn voor uw kinderen. Die speciale dingen, zoals soft, junkfood, mag geen reclame maken, u weet heel goed welk eten ik bedoel. Laat het speciaal zijn. Soms houdt ons lichaam ons een beetje voor de gek. En wanneer we te weinig water drinken, dan geeft ons lichaam dat niet altijd aan met dorst. Maar dan zegt het lichaam dat we honger hebben. En dat is natuurlijk een beetje raar, want als we net gegeten hebben, laat me het zo vertellen. Als u gegeten heeft, duurt het zeker 4 uur voordat uw buik leeg is. Dus uw maag blijft al die uren gedeeltelijk gevuld, want er gaan steeds kleine beetjes uit uw maag naar uw darmen toe. En dan kunt u dus absoluut binnen 4 uur geen honger hebben. En daar moet u alert op zijn. Als u honger voelt, dan denkt u, wanneer heb ik eigenlijk voor het laatst gegeten? Nee, je kan absoluut nog geen honger hebben, ik heb gewoon dorst. En zo ga ik u vertellen, mijn oudste zoon, die at altijd 's morgens zijn ontbijt. En een stevig ontbijt, want die jongen die heeft de oren van mijn hoofd gegeten. En dan fietste hij 3 kwartier naar zijn werk. En als hij dan op zijn werk kwam, dan had hij honger. En toen hij mij dat vertelde, nou ja, zegt hij, en dan ga ik eerst even eten hoor, want ik heb gewoon hartstikke honger als ik aankom. En toen zei ik heel voorzichtig tegen hem, nou, volgens mij heb je geen honger, want je hebt nog geen uur geleden gegeten. Ik zeg, volgens mij heb je gewoon dorst. En toen werd hij een beetje boos en toen zei hij, ja, ik weet heus wel wat ik voel, of ik honger of dorst heb. En toen zei ik, ja, ik zeg, dat denken we te weten, maar helaas. Ik zeg, ik wil je graag uitdagen. Ga een week lang, als je op je werk bent aangekomen na die 3 kwartier fietsen, drink een groot glas water en eet niet. Ik zeg, dan wil ik na een week van je horen hoe dat gegaan is. Nou, hij belde me na een week op en hij zei, pap, je hebt gelijk. Hij zegt, ik ben water gaan drinken als ik op het werk aankwam. En hij zegt, het werken ging gewoon veel beter. Hij zegt, en ik ben nog 1 kilo afgevallen ook. In een week tijd. Ja, als je een goed ontbijt eet, je gaat even fietsen en je gaat weer een goed ontbijt eten, ja, dan kom je wel aan. En nu hij dat eten, dat tweede ontbijt heeft vervangen door water, ja, is die ook gelijk een beetje afgevallen. Nou gaat het niet zozeer om het afvallen, als wel omdat hij zei, het werken gaat gewoon beter. En hoe kan dat dan? Als wij eten, dan stijgt het insuline in ons bloed. Insuline is dat hormoon dat ervoor zorgt dat de glucose naar de cellen toe gaat. Maar tegelijkertijd, als we eten, gaat er meer bloed naar ons spijsverteringsorgaan, dus naar de darmen, omdat dat eten verteerd moet worden. En daar is bloed bij nodig, want ook de darmen gaan harder werken en ze hebben dus zuurstof nodig. Als er meer bloed gaat naar je darmen, gaat er minder bloed naar je hersenen. Dus kan je je minder goed concentreren. En dat gebeurde er dus bij hem. Hij had gegeten, hij had gefietst, hij had weer gegeten. Maar toen hij stopte met eten maar ging drinken,
hadden zijn darmen niet meer zuurstof nodig, zijn insuline ging niet omhoog, want vergis u niet hoor, u bent niet voor niks moe als u gegeten heeft. En dat komt mede door die insuline die stijgt, die geeft ons ook een seintje van joh, je moet even rustig aandoen, want je darmen krijgen meer bloed en dan kan het niet naar je hoofd of naar je spieren. En daarom is het ook goed dat als u gegeten heeft, dat u even ergens rustig gaat zitten of nog beter een rustig wandelingetje maakt. En dan na een kwartiertje, 20 minuten, dan kunt u weer verder aan het werk. En dat geldt dus gewoon voor mensen die zwaar fysiek werk doen, maar ook voor mensen die achter een bureau zitten en schrijfwerk verrichten. Wanneer wij water drinken, dan heeft ons lichaam daar direct profijt van. Ik heb net gesproken over soft en over stroop, over koffie met suiker en melk, over thee met suiker en melk. En ja, het is helemaal waar, u heeft helemaal gelijk, daar zit ook water in. Maar dat water is niet direct beschikbaar voor ons lichaam. Het lichaam moet eerst sleutelen aan dat water om al die andere stoffen eruit te krijgen, om zo dat water beschikbaar te maken voor uw lichaam. En ook dat kost energie. Dus als we gewoon kraanwater drinken, want we hoeven niet fancy te doen en een mooie dispenser op kantoor te hebben of dure flessen water te kopen. Je kan gewoon het water uit de kraan nemen, tenzij u in een gebied woont waarvan u zeker weet dat het water uit de kraan niet schoon is of dat u afhankelijk bent van regenwater. Dan is het wel goed om het even te koken voordat u het gebruikt. Maar eigenlijk kunnen we gewoon, in ieder geval in Paramaribo, het water gewoon drinken wat uit de kraan komt. Als we voldoende water drinken, dan verminderen we het risico op het krijgen van een hartinfarct. En dat komt gewoon omdat het water makkelijker stroomt, of ik moet zeggen, het bloed makkelijker stroomt. En dat uw hart dus niet zoveel arbeid hoeft te verrichten en dus ook niet zoveel zuurstof nodig heeft. En dus water drinken, doordat het bloed zo lekker dun is, spoelt het goed door en uw hart hoeft niet zo hard te werken. Dat geldt ook voor uw hersenen. Doordat uw hart niet zo hard hoeft te werken, heeft u ook geen last van een hoge bloeddruk. En lopen de hersenen dus niet het gevaar op het krijgen van een beroerte. Doordat het water drinken het lichaam ondersteunt bij het afvoeren van afvalstoffen, hebben we minder risico op het krijgen van maag, blaas en darmkanker. En ik ga u uitleggen hoe dat komt. Wanneer wij water drinken, het is niet goed, laat me eerst zeggen dat het niet goed is om water te drinken tijdens het eten, maar u drinkt wel water, voldoende water tussen de maaltijden door. Dus als u gegeten heeft, dan wacht u een half uurtje tot een uurtje en dan gaat u weer water drinken. Dat water helpt om het voedsel in de maag goed te kneden en dan kunnen er steeds kleine hapjes door naar de darmen. Maar doordat er ook, als de maagspier open gaat staan, ook water meegaat met die voedselprop, gaat die voedselprop makkelijker door de darmen. Die darmen bewegen, hè, met een mooi woord noemen we dat peristaltiek, en die duwen dan die prop voedsel naar beneden. En dat gaat makkelijker wanneer dat lekker zacht is. Dus dan wordt het makkelijk naar beneden geduwd. Dan komt het op een gegeven moment in de dikke darm en dan begint de dikke darm water te onttrekken. Want als de dikke darm dat niet zou doen, dan zou u alle dagen diarree hebben. Dan wordt dat water onttrokken, maar niet al het water wordt onttrokken, want u heeft lekker veel water. En dan blijft uw ontlasting die langzaam door die dikke darm heen gevoerd wordt. De bacteriën eten nog lekker van de vezels die niet verteerd zijn. En belangrijke stoffen worden er nog weer uitgehaald. En dan komt het uiteindelijk in de endeldarm. En omdat het een lekkere volle prop is door al dat water en die vezels, dan kunt u makkelijk naar de wc om te ontlasten. Die ontlasting, die poep, als die lang in uw darm blijft zitten, hè, in de dikke darm en in de endeldarm, dan begint het de celwanden, de cellen van de darmwand te prikkelen. En dan kunnen er dus cellen ontstaan die zich niet op de juiste manier delen en opeens de behoefte krijgen om heel snel te delen. En dan praten we dus over het krijgen van kanker. En als u dus iedere dag lekker kan ontlasten, dan maakt u A, plaats voor nieuwe voedsel en B,
u voorkomt dat u uw darmwand zo prikkelt dat u problemen krijgt. Hetzelfde geldt voor, dus het voedsel gaat sneller door de maag en het voedsel gaat sneller door de darm. Die blaas, u moet zich voorstellen, onze nieren halen allemaal stofjes uit het bloed met heel veel water. En dan die nieren, dat is echt, soms vraag ik me wel eens af hoe kunnen mensen in hemelsnaam denken dat we een ongelukje zijn. Dat we per ongeluk ontstaan zijn omdat we ons zo... U hoeft alleen maar naar uw nieren te kijken. Dat is zo'n, goddelijk orgaan. Ik kan het niet anders omschrijven. Het zit vol met lussen. Niet de hele nier is aan het werk. Steeds is maar 1/3 van uw nier aan het werk. En dat wisselt elkaar af, zodat de nier ook een beetje rust krijgt. En dan wordt er heel veel water onttrokken met heel veel stoffen. En dan gaat de nier nadenken, oh wacht even, het bloed heeft tekort aan dit. En dan trekt hij het weer terug. En ja, zo werkt die nier. Ik kan daar eigenlijk, kan je daar een hele dag over praten. Zo magnifiek is dat orgaan. En als u nou heel weinig drinkt, dan is de urine, omdat er niet zo heel veel water meegaat, is heel erg geconcentreerd. En die hele geconcentreerde urine, is gewoon afvalstof. En als dat in uw blaas blijft zitten, u hoeft ook niet vaak te plassen, want u drinkt niet veel, dan prikkelt dat de blaas en dan lopen we dus het risico op het krijgen van blaaskanker. En we zien dan ook blaaskanker heel veel bij mensen die roken, want er zitten heel veel gifstoffen in de urine die uit uw sigaret komen. En over het algemeen genomen zijn rokers ook niet de beste waterdrinkers. Dus u kunt zich voorstellen hoe snel dat kan gaan. Roken associëren we altijd met longkanker. Maar er zijn heel veel mensen die geen longkanker krijgen, die roken, maar wel blaaskanker. Water drinken vermindert onze vermoeidheid. We kunnen veel meer aan als we water drinken. En dat heeft ook weer alles te maken met de afvoer van de afvalstoffen, met het lekker makkelijk stromen van het bloed, een goed aanbod van voedingsstoffen, die glucose en die zuurstof. En alle organen krijgen aangeboden wat ze nodig hebben. Water drinken kan ook nierziektes voorkomen, zoals nierstenen. Nierstenen ontstaan als bepaalde stoffen in bepaalde concentraties samenkomen. Dan beginnen ze te klitten aan elkaar en dan worden het steentjes. En misschien maakt u wel die steentjes, maar als u voldoende water drinkt, plast u ze ook weer uit, zonder dat u er zelf in de gaten heeft. Dus water drinken is heel goed als u in uw familie mensen met nierstenen heeft, want vaak is het, niet depressief, dat is het volgende onderwerp, is het erfelijk. Water voorkomt ook depressies. Heel veel mensen die depressief zijn, drinken weinig water. Natuurlijk is er veel en veel meer nodig om depressief te raken, maar water drinken kan u helpen om zo'n depressie makkelijker te overwinnen of het niet worden. U heeft een betere mentale activiteit als u water drinkt. U kunt zich beter concentreren, maar ook de dingen die u ziet en die u leest, kunt u makkelijker onthouden. Hoe denkt u dat ik dit allemaal heb onthouden? Dat is gewoon omdat ik dagelijks heel veel water drink. Zodat ik wat ik lees ook hier kan opslaan. Weet u nog? 80% van onze hersenen bestaan uit water. Water drinken helpt ook bij ademhalingsproblemen. En ook dit heeft weer alles te maken met die afvalstoffen en hoe makkelijk het bloed stroomt. En het heeft een helende werking op onze huid. Zoals ik net al zei, afvalstoffen slaan we op onder de huid, in de huid. En we gaan er grauw uitzien. En we krijgen meer rimpels. En daarom, als je oudere vrouwen ziet en ze hebben weinig rimpels, dan weet je gelijk, deze vrouw heeft haar hele leven veel water gedronken. En water smeert onze gewrichten. En dat is ook niet onbelangrijk, want als er voldoende water in onze gewrichten zijn, dan is het kraakbeen ook lekker verzadigd met water. En dan dempt het de slijtage, omdat die botten niet op elkaar draaien, maar daar een lekker zacht laagje kraakbeen met water tussen zit. En als we dan ouder worden, krijgen we minder snel klachten van versleten gewrichten.
Ik heb net gezegd dat we moeten leren om water te drinken. En als u niet gewend bent om water te drinken en zeker niet gewend bent om zoveel te drinken als u moet drinken, dan is het goed om die hoeveelheid water klaar te zetten, 's morgens vroeg. En verder is het goed als u 's morgens uit uw bed komt om direct 2 glazen water, lauw warm water, te drinken met een beetje lemmetjesap erin. Er moet niet zoveel lemmetjessap in zitten dat u helemaal zo doet als u drinkt, want dan is het te veel. Er moet lemmetjessap in zitten dat u het gevoel heeft, ik drink een beetje lemmetje thee. En omdat het lauw warm water is met vers lemmetjessap, en dat is zo mooi in Suriname, je kunt alles vers vinden, dan spoelt dat uw darmen door, uw maag, uw dunne darm, uw dikke darm. En dan verwijdert u dat slijmlaagje wat in de nacht aan uw darmwand is komen zitten. En u vult, niet onbelangrijk, ook uw watervoorraad aan. Want u heeft op zijn minst al 8 uren niet gedronken. Want ik ga ervan uit dat u niet ieder uur gaat opstaan om een slokje water te nemen. Waar we ook aan moeten denken, nu we het toch over slapen hebben, is dat we het water goed over de dag verdelen. Want als we in de namiddag, in de avond veel water drinken, is de kans groot dat u 's nachts uit uw bed moet om te gaan plassen. En dan verstoort het uw avondrust of uw nachtrust. En dan bent u op dat gebied ongezond bezig. En één van de 8 wetten is ook goed slapen. En veel mensen klagen dat ze de hele dag water drinken niet lekker vinden, want water smaakt nergens naar. Nou, dat is makkelijk op te lossen. U kunt er stukjes fruit in doen, een beetje lemmetjessap. Er is een recept, plakjes gember met een beetje lemmetje, stukjes komkommer. En zo kunt u muntblaadjes kunt u ook in uw water doen. En zo kunt u dan uw water een smaakje geven. Wel één tip, blender het niet. Blender uw fruit niet. Er zijn mensen die blenderen het fruit en dan gaan ze het zeven en het vocht wat overblijft doen ze dan in het water. Ja, en u krijgt heerlijk water, want u krijgt heerlijk zoet water. Maar dat zoet is suiker. En u krijgt niet alle vezels binnen die ook in dat fruit zitten. En iedere keer wanneer u dan een slok water neemt van dat zoete water, dan stijgt uw insuline. En in plaats van dat u uw lichaam gezond maakt, kunt u uw lichaam op die manier ziek maken. En ja, hoe weet je nou wanneer je genoeg gedronken hebt? Nou, dat is heel simpel. Als u geplast hebt, dan kijkt u gewoon even in de pot wat u geproduceerd heeft. En u kijkt naar de kleur van uw urine. Is uw urine kleurloos, dan mag u best een beetje minder water drinken. Is uw urine donkergeel, dan moet u meer water drinken. En is uw urine lichtgeel, dan heeft u meer dan genoeg gedronken en dan zijn uw nieren optimaal bezig om de afvalstoffen uit uw lichaam te halen. De grote vraag is natuurlijk, kan je ook te veel water drinken? Ja, dat kan. Je kan te veel water drinken, maar dat is niet makkelijk om te doen. Als we normaal zouden eten op een dag, dan zou je zeker wel 15 liter water kunnen drinken voordat je kunt spreken over een waterintoxicatie. Nou, ik ken niemand die 15 liter water op een dag drinkt. Maar let op, het gaat niet alleen over het water wat we over de hele dag drinken. We hebben ook wel eens, misschien heeft u ook wel eens gehoord of gelezen van die ontgroeningen. Hè, dat de studenten voor het eerst op de universiteit komen en dan worden ze ontgroend en dan worden ze gedwongen om in een kwartiertijd 2-3 flessen water leeg te drinken. En dat is absoluut niet goed. Dan krijg je waterintoxicatie, want je krijgt in een hele korte tijd heel veel water binnen. Je bloed verdunt veel te snel, je nieren raken van slag af, want ze kunnen dat volume niet aan. En al je elektrolyten verdunnen. En we hebben niet voor niets onze elektrolyten in een bepaalde concentratie, in een bepaalde balans in ons bloed. Ze zijn in evenwicht met elkaar. En als we in één keer heel veel water drinken, dan raakt het uit balans. En dan kan je inderdaad flauw vallen, zelfs in een coma raken. Je kan helemaal gewoon niet meer weten waar je bent.
En het aparte is, dit zijn dezelfde verschijnselen wanneer u veel te weinig drinkt en dus aan het uitdrogen bent. Misschien zegt u nu, ja, maar wacht eens even Drijsma, hoe zit het dan met watervasten? Nou, watervasten is absoluut gezond. 3 dagen niet eten, 5 dagen niet eten en alleen water drinken, daar is niks mis mee. Maar u moet niet opeens 10 liter op die dag gaan drinken. Gewoon de hoeveelheid die u berekend heeft en dan mag er een half litertje tot een litertje bij komen, dan is het niet erg. En als u toch een beetje licht in uw hoofd wordt, dan mag u wel een beetje zout in dat water doen, want dan heeft u inderdaad een tekort aan zout. En dat is ook te verklaren, want als we niet eten, gaat onze insuline naar beneden. En als onze insuline laag is, gaan we automatisch meer zout uitplassen. En dan moet je dat ook dus even aanvullen. Het hoeft niet, het kan wel. Dus als u zegt van nou, ik wil watervasten, ik wil 3 dagen, 5 dagen niet eten, dan drinkt u gewoon uw water. En als u licht in uw hoofd wordt, dan doet u gewoon zoals u ook het zout in het eten doet, doet u dat in het water. En dan krijgt u ook zout binnen. Watervasten is heel gezond, maar we moeten wel onze grenzen stellen. 3 tot 5 dagen. Niet 30 of 40 dagen zoals we wel eens op internet lezen. Dat iemand stoer aan het vertellen is dat hij 40 dagen niet gegeten heeft. Dat is absoluut niet stoer, dat is gewoon dom. Als je niet onder begeleiding staat van een arts, is het dom. Als je ziek bent, als je bijvoorbeeld suikerziekte type 2 hebt, dan kan het heel verstandig zijn om inderdaad te vasten. Maar wel onder een begeleiding van een arts. Niet zomaar uit jezelf doen. U gaat meer kapot maken in uw lichaam dan dat u zou willen. Dus denk eraan, stel die grenzen. 3 tot 5 dagen, niet meer. En als u zich echt heel vervelend gaat voelen, dan mag u een beetje bouillon drinken of dat water met zout. De nieren, daar wil ik het toch nog even over hebben, want het zijn zulke prachtige organen. En water drinken is heel erg goed voor uw nieren. Natuurlijk zijn al die 8 gezondheidswetten belangrijk voor uw nieren. Want ja, u weet, als je suikerziekte hebt, dan gaan uiteindelijk ook uw nieren kapot. Of met hoge bloeddruk gaan ook uw nieren kapot. En ook daar zou ik uren over kunnen praten, maar vandaag hebben we het over water. Dus ik wil even met u over de nieren praten in combinatie met het water. De nieren die zijn nogmaals een heel belangrijk zuiverend orgaan. En daarom, als onze nieren kapot zijn, moeten we naar de dialyse, want dat bloed moet gezuiverd worden. En als onze nieren dat niet meer doen, dan moeten we dat met een kunstnier doen. Maar die nieren regelen ook het volume van het bloed. En als u nou in één keer heel erg veel water drinkt, dan raakt die nier een beetje van slag af, want in één keer neemt dat volume van het bloed toe en hij kan maar 0,7 tot 1 liter per dag aan volume per uur verwerken. Dus let erop hoeveel u per uur drinkt. Laat het ja, als u afhankelijk, kijk, ik hoef geen liter water in een uur te drinken, want ik hoef maar 2,5 liter te drinken. Maar nogmaals, verdeel het water over de uren van de dag. We moeten ook voorzichtig zijn met water drinken als we een hartziekte hebben, vooral als we al richting hartfalen gaan. En het kan dan zijn dat u last krijgt van dikke voeten en dikke benen. En daar moet u altijd alert op zijn. U drinkt dan eigenlijk te veel water, of eigenlijk drinkt u niet te veel water, maar uw lichaam houdt te veel water vast. En dat komt, en daar komen we weer terug bij die nieren. Die nieren ervaren een lage bloeddruk, omdat uw hart dat gewoon niet meer kan opbrengen. En dan zeggen die nieren, oh wacht even, er is te weinig volume. Dus dan gaan ze water terughalen uit de nieren en zo gaat u minder plassen en dan krijgt u dikke voeten en dikke benen. En dit moet u altijd melden aan uw arts. Ook als u plotseling dikke voeten en dikke benen krijgt, moet u dat melden aan uw arts. Begin niet gewoon minder water te drinken. Er is een reden waarom u dikke voeten en dikke benen krijgt. Dus u moet dat altijd melden aan uw arts. En als u al medicijnen krijgt, dan gaat de dokter de medicijnen aanpassen. En als u nog geen medicijnen gebruikt, dan gaat hij u medicijnen geven.
En waarschijnlijk gaat hij u ook vertellen dat u wat minder moet drinken. Water is niet alleen goed voor de inwendige mens, het is ook goed uitwendig om water te gebruiken. Wij reinigen zowel ons lichaam als onze omgeving waar we wonen met water. En het mooie is dat toen God het volk uit Egypte leidde, de Egyptenaren waren echt vieze mensen. En ja, het volk Israël heeft 400 jaar in Israël gewoond, of in Egypte gewoond. En heeft dus die slechte gewoontes ook overgenomen. Dus ze waren alles behalve hygiënisch. En God heeft de mensen geleerd in de woestijn, nota bene waar weinig water was. Maar ja, waar God is water, hè. Want God zei, sla op die rots en er komt water uit. Of spreek tegen die rots en er komt water uit. En dus die mensen kwamen nooit water tekort. En God heeft ze ook geleerd in de woestijn om hun lichaam te wassen, om hun kleren te wassen, om hun vaat te wassen. Niet alleen uitschuren met zand, nee met water. En op die manier heeft God ze hygiëne bijgebracht. Maar ook hier kunnen we een beetje overdrijven. Wanneer we ons 's avonds wassen met water en zeep, dan verwijderen we onze dode huidcellen, het vuil wat we opgedaan hebben gedurende de dag en bacteriën en schimmels. En dan gaan we lekker naar bed en dan 's morgens komen we uit bed en dan gaan we weer onder de douche en dan gaan we weer ons hele lijf wassen met zeep. Maar bent u vies geworden in bed? Nee toch? Het is een beetje, ja, veel mensen gaan nu zeggen, ja dat zegt hij omdat hij Nederlander is, want die Nederlanders zijn vieze mensen, want die gaan maar 1 keer per dag in bad. Dat is waar, we zweten niet in Nederland, dus we hoeven niet zo vaak. Maar ik zeg het eigenlijk meer uit voorzorgsmaatregel. Iedere keer wanneer wij ons wassen, dan verwijderen we bacteriën. En we zitten vol met bacteriën en dat is maar goed ook, want als u niet vol zat met bacteriën, dan was u continu ziek. Die bacteriën die horen bij ons. Maar als wij ons te vaak met zeep wassen, dan wassen we te veel bacteriën weg, waardoor we de kans lopen om bacteriën te krijgen die we eigenlijk niet willen hebben, die ons ziek maken. Het is hetzelfde als wanneer we antibioticum moeten gebruiken, dan doodt die antibioticum die bacteriën die ons ziek maken, maar die antibioticum doodt ook onze goede bacteriën en dan gaat u aan de diarree toch? Want die bacteriën zorgen ervoor dat we niet aan de diarree gaan. En zo is het ook met zeep. Zeep is eigenlijk hetzelfde als die antibioticum, het doodt bacteriën. Dus we moeten er een beetje rustig mee omgaan. 1 keer per dag wassen met zeep is meer dan voldoende. En het is natuurlijk logisch dat dat 's avonds is, want je wil lekker schoon je bed in. Nog een tip. Want ja, we praten nu even over de huid. Er zijn ook heel veel mensen die dagelijks hun lichaam helemaal insmeren met vaseline. En dat is niet zo goed, want onze huid kan dan niet zo goed ademen, omdat vaseline die poriën dichtsmeert. Dus als u uw huid wil insmeren, en ik weet het, donkere mensen moeten hun huid insmeren, anders drogen ze uit. Gebruikt u lekkere olie. Je hebt de amandelolie. Maar ja, de beste olie is toch gewoon de olie van dit land en dat is kokosolie. Dus smeer uw huid lekker in met kokosolie. Kokosolie is niet alleen goed voor de inwendige mens, maar ook voor de uitwendige mens. Het water waarmee we gedoopt worden heeft ook een reinigende functie. Met de doop geven we aan dat we bewust hebben gekozen om met Jezus te leven en om Hem te volgen. De doop is een hele krachtige symbolische handeling. En in de doop zijn wij verbonden met Jezus, wat Jezus voor ons gedaan heeft eigenlijk. We sterven aan onze oude ik van zonde en rebellie. We worden begraven met Jezus als het water van de doop over ons heen gaat en door de kracht van de Heilige Geest staan wij weer op uit het watergraf om in de nieuwheid van het leven te wandelen. Je kunt ook zeggen dat onze ziel verkwikt wordt en al onze zonden symbolisch worden weggewassen. En omdat onze oude en zondig leven begraven is, hebben we een heel sterk motief om zonde te weerstaan. Ik heb u net verteld dat wij mensen voor 70% uit water bestaan. Maar weet u ook dat de aarde voor 70% uit water bestaat? Ja, dat is apart hè.
En daar blijkt uit weer dat wij niet per ongeluk ontstaan zijn. De aarde bestaat voor 70% uit water. De mens bestaat voor 70% uit water. Alle dieren bestaan voor 70% uit water. Zelfs die kakkerlak die u niet zo graag ziet, bestaat voor 70% uit water. En het grootste gedeelte van dat water waaruit de aarde bestaat is zoutwater, 97%. En 3% is zoetwater. En dat zoete water is o zo belangrijk voor ons, want dat is het water wat wij drinken en waar wij ons in baden. En dat laatste wordt een probleem, omdat wij niet goed op de goede manier met ons water omgaan. Wij gaan niet op de juiste manier met ons milieu om. En met het milieu bedoel ik alles waarin we leven, de hele aarde. Wij als mensen zijn door God verantwoordelijk gesteld als bewaarders van deze wereld. Als we Genesis hoofdstuk 1 lezen, vers 26, en ik lees nu even uit de basisbijbel, omdat dat, ja, ik kan u echt adviseren, ga naar het SBG, koop die Basic Bijbel. In het Nederlands is die er. Het is werkelijk zo'n prachtige Bijbel om te lezen. Je begrijpt alles en het is ook echt mooi beschreven. In de basisbijbel staat, en God zei, laten we mensen maken. Mensen die op ons lijken. Ze zullen heel erg op ons lijken. Ze moeten zorgen voor de vissen in de zee, de vogels in de lucht, het vee en het kruipende gedierte en voor de hele aarde. Nou, als dat niet duidelijk is, die boodschap, dan weet ik niet hoe ik het anders aan u moet brengen. Wij mensen zijn verantwoordelijk voor deze aarde. Maar ik hoef alleen maar naar ons mooie binnenland te kijken om te zien dat we er absoluut niet goed mee omgaan. Wij zorgen niet goed voor onze aarde. Al eeuwen wonen er mensen in het binnenland. Eerst waren het alleen de inheemse en later kwamen daar de Afrikanen bij die de plantages ontvlucht waren. Zowel de inheemse als de Afrikanen gingen goed om met hun woonomgeving. Ze kapten bomen, ze maakten daar hun kostgrondje, maar op een gegeven moment was het kostgrondje klaar, dan werd het weer teruggegeven aan het bos, er mochten weer bomen groeien en het kostgrondje werd ergens anders geplaatst. Ze leefden in een eenheid met hun omgeving. Maar helaas, het goud wat in de grond zit, wordt met geweld en met gif eruit gehaald. Al zouden we willen, de natuur kan zich niet meer herstellen. En helaas wordt niet alleen het bos vernietigd, ook het water in de rivier wordt vervuild. De hele rivier wordt vervuild met kwik en andere metalen. Maar we zijn afhankelijk van dat water, want het is zoet water. Eerst de mensen die in het binnenland wonen zijn daar afhankelijk van. En vergeet u niet, zij zijn er vele malen meer afhankelijk van dan wij hier in Paramaribo. Want wij draaien een kraan open, maar zij hebben geen kraan. Alles gebeurt daar in de rivier. Slechts 3% van al het water in de wereld is zoetwater. Zoetwater waar mens en dier afhankelijk van zijn. Weet u nog? We kunnen 40 dagen zonder eten, maar we kunnen slechts 3 dagen zonder water. Als we niet goed omgaan met het water hier op aarde, dan krijgen we een heel groot probleem. Hier in Suriname en in de hele wereld. En u weet, net als ik, dat er al landen zijn in de wereld die heel veel problemen hebben met water. Met water dat ze niet hebben. Nu zult u denken, ik kan daar niks aan doen, maar dat is niet waar. God zegent ons met water in de vorm van regen. Misschien beseft u nog niet in wat voor een prachtig land wij wonen. Hoe we gezegend worden eigenlijk hier in Suriname. In wat voor een rijk land we wonen. We hebben zoveel drinkwater in Suriname dat we zelfs kunnen praten om water te exporteren naar landen die een tekort hebben. En dat klopt, Suriname is niet alleen rijk aan goud en olie, Suriname is ook rijk aan water. En dat moeten we eigenlijk ook zo houden. Drinkwater komt uit de grond. Het is opgepompt grondwater. Maar als wij zo doorgaan met vervuilen, dan hebben we straks geen schoon grondwater meer. En daar kunt u wel wat aan doen.
U heeft vast allemaal dezelfde ervaring die ik ook heb. U rijdt met uw autootje door de stad en opeens zie je in de auto voor je, woep, een zak met afval op straat gegooid worden. De auto moet schoon worden, maar het milieu mag vervuild worden. En dat gaat fout, want al die flessen, plastic flessen, bakjes, zakjes, de goten en afvoeren raken daarmee verstopt en schoon drinkwater komt door de overstromingen in contact met vuil afvalwater. Laten we niet alleen goed zorgen voor ons lichaam door water te drinken, maar laten we ook goed zorgen voor het land waarin we wonen. In het land waarin we leven, ons mooie Switi Sranang. Ik dank u.